De reiskameraad. Vijfentwintig zilveren munten. Dat was Jans erfenis na het overlijden van zijn goede oude vader. Nu hij geen reden meer had om thuis te blijven, besloot Jan om erop uit te trekken om iets van de wereld te zien. Wat een weer. Papa, bent u dat? Jongen, kijk eens naar deze prinses. Met genoegen. Wat een schoonheid, pa. Luister, jongen. Door goed na te denken maak je een grote kans dat je haar echtgenoot wordt. Oh, het is dus toch maar een droom. Goeie ouwe pa. Houd van een grapje. Niemand ziet ons. Geef hier. Nou, geef ze. Hey! Laat hem met rust, rovers. Niet mee bemoeien, knaap. Wij hebben nog geld te goed van die kerel. Dus alles van waarde hier is van ons, Snappy. En jij steekt je neus niet in onze zaken, knaap, want anders... Oh. Kijk, hier heb ik 25 zilveren munten. Meer heb ik niet. Toe alstublieft. Het was prettig om zaken te doen, knaap. Als jullie de doden maar met rust laten. Rust in vrede, mijn vriend. Ook al ken ik je niet. Toen ging Jan weer op weg. Zonder een cent op zak, maar rijker dan voorheen, omdat hij wist dat het goed was wat hij had gedaan. Huh? Ah. Ach, daar hebben we Jan, is het niet? Hoe weet u dat ik zo heet? Ach, ik raad het maar zo. En waar wilde je eigenlijk naartoe, Jan? Als je het goed vindt, reis ik graag met je mee. Tja, weet u zeker dat u op stap wilt met een man zonder een cent op zak, kameraad? Hmm.
Dus je bent arm. Dan zul je zeker wel honger hebben. Huh? Oh. Huh? Luister eens. Als u samen wilt reizen, vind ik dat best. Hmm. En hoe wilt u dat ik u noem? Vriend? Huh? Ik weet zeker dat ik ooit een naam had. Maar dat is vreemd. Ik zal een staart krijgen als ik weet hoe ik heet. Taartje? Oh, yummy. Toen Jan nog klein was, hadden zijn ouders altijd gezegd dat hij niet met vreemden mocht praten. Maar Jan was niet langer klein. En zijn ouders waren er niet meer. Er was iets aan deze wonderlijke reisgenoot dat Jan het gevoel gaf dat hij hem kon vertrouwen. Een beeldschone prinses die jou getoond werd door je vader. Tja, dan is het vast waar, want je zag het in een droom. Je kunt me vertrouwen, ik weet zulke dingen. Wat is er? Heeft u pijn? Mijn been is gebroken. Snel, Jan, mijn tas. Tjonge zeg, wat zit er allemaal in die tas? Bedankt, Jan. Goed. Eens zien wat we voor je kunnen doen, oké? Dat is klaar. Probeer maar eens op te lopen. Geweldig! Zo fit heb ik me in geen jaren gevoeld. Oh, ik bezit niet veel, maar u moet me de kans geven om u te bedanken. Waar ik vandaan kom, hoort dat zo? Hey, moet je kijken. Een hoorn. Die heb ik altijd al willen hebben. Dat was aardig van je, makker. Dat je net deed alsof je die oude hoorn wilde hebben. Maar wie heeft gezegd dat ik deed alsof? Dat is ze. Mijn prinses. Dat... Nee! Mijn mooie kleine prinses. Hey, ons stukje was toch niet zo slecht? Nee, toch? Aardige vriendelijke meneer, kunt u ook iets aan hem doen? Ik geef u als dank al het geld wat ik heb opgehaald. En ook dat van morgen. U mag uw geld houden, poppenspeler. Maar dat zwaard dat u hier heeft, bevalt me wel. Ah! Ja. Oh. Ja.
Ach, een prachtige zwaan. Wat zielig. Ah. Oh. Oh, oh, oh. Alles in dit leven vind ik even prachtig en even zielig de laatste tijd. Wat ben je toch van plan? Zoals de vleugels van deze arme zwaan bijvoorbeeld. Je weet maar nooit of je zwanenvleugels ooit nodig zult hebben. Huh? Oeh. Kom mee. Dan zoeken we een warme, droge en schone plek voor de nacht, oké? Voor de laatste maal, ik heb hier geen plaats. Jij ziet er veel te raar uit. En uw maat van u daar, die is zo smerig als een ongewassen landloper. Dat soort volk smetten wij in de goot, weet je? Huh? Oh, daar komt de prinses. Huh? Dat is ze. De prinses uit mijn droom. Prinses, ik hou van jou. Wacht, prinses. Dit wordt een ingewikkelder klus dan ik had gedacht. Luister eens, zwaard. Misschien ben ik er straks niet duidelijk genoeg geweest. Oh, natuurlijk zijt gij van harte welkom, meneer. Vertel eens, beste man. Waarom rijdt jullie prinses zomaar zonder doel door de stad? Ja, meneer. Zodat alle jonge mannen naar haar zullen kijken en dan verliefd op haar worden, hè? Oh, wat mij betreft werkt het. Oh, voor nog te kijken valt dat allemaal wel mee, dat loopt. En ervoor is de beste koning die de moer kunt wensen. Morgenrechte is gevoelloos en koud. Dus, mijn heren, als je het maar vroegt. En ze behekst. Echt waar? En waarom denkt u dan dat ze behekst is? Ah, wel, luistert. Ze lokt zij al die jonge venkten in het graf met haar schoonheid. Maar ze ziet er zo lief uit. Ik kan niet geloven dat ze iets slechts kan doen. Daarom trapt iedereen er ook in. Ze staat zij toe dat iedere alvegare een huwelijk zijn zoek doet. Maar ze belooft te trouwen met degene die drie keer kan zeggen waaraan zij dan denkt. En als ze dat niet weten? Zij is de ware. Denk maar niet dat ik haar uit mijn hoofd kan zetten. Dat was niet bij me opgekomen. Nee, Jan. Het is juist mijn plicht als vriend om je te helpen. Ik heb me vergist. Ga ze aan die al in de roren. Ga ze het keren, weet ga. En zo ging Jan de volgende ochtend naar het koninklijk paleis. Een pummel en hij noemt zich Jan, sire. Trek je daar maar niks van aan. Hij kijkt ook op mij neer en ik ben de koning. Jan, dus, het is mij een genoegen. Ach, er komt nog maar weinig bezoek de laatste jaren. Dat is sinds mijn dochter zich zo raar ging gedragen. Eerlijk gezegd is dat waar ik met u over wilde praten, uwe majesteit. Ik kom hier om u te vragen of ik met de prinses mag trouwen. Oh, nee, daar gaan we weer. En u leek me verdorie nog wel zo'n verstandige, aardige jongen. Doe het toch niet, jongen, alsjeblieft. Mijn dochter is niet als andere prinsessen. Maar zo slecht is ze vast niet, onzin. Geloof je het nu? Niet zo stressen, majesteit. Ik weet zeker dat het goed komt. Dat zei mijn vader in een droom. Niemand heeft ooit kunnen zeggen waar mijn dochter aan denkt. Vader? Oh, schatje, ik had je niet gezien. Ik was even met Jan aan het kletsen. Ja, dat hoorde ik. Je kent de regels. Ik zal moeten raden waar jij aan denkt. Drie keer, klopt dat? Juist. En je krijgt maar één keer de kans. Dat u het weet, kom morgen terug.
Oh, ze is zo'n schatje. Oh, je had haar vandaag moeten zien. Maar hoe kom ik erachter waar zij morgen aan denkt? Er is niemand die mij een hint kan geven. Maar ik geloof nog steeds dat alles goed komt. Daar drink ik op, Jan. En ik drink op jou, mijn beste reiskameraad. Geen mens kan zich een betere, betrouwbaardere en eerlijkere vriend wensen. Het spijt me, Jan. Het is voor je eigen bestwil. Nu komen deze zwanenvleugels goed van pas. Meester. Ach, mijn liefje. Is er weer een zot die om jouw hand komt vragen? Dit keer is het antwoord een ding dat je kunt zien. Iets dat zo simpel is dat hij er niet op komt. Morgen, Jan. Goed geslapen? Ja, heel best. Maar het is wel gek. Ik herinner me niet dat ik naar bed ging. Ach, hoe bestaat het? Ik moet iets vertellen. Ik had vannacht een hele wonderlijke droom. En die droom ging over jouw prinses. Eerlijk? Ach, het verbaast me niks dat je van haar droomt. Ze is toch geweldig? Ja, ze is wat je noemt één uit duizenden, Jan. Hoe het ook zij, ik droomde het antwoord op haar vreemde raadsel. Ik heb het hier. Je hebt het? Dat is geweldig! Zie je wel, ik wist wel dat alles goed zou komen. En geen van ons twee hoefde daar een vinger voor uit te steken. Ja, alsjeblieft. Je kan nog altijd van gedachten veranderen, jongen. Maakt u zich geen zorgen, hoor, hoogheid. Alles is onder controle. Oh. We zullen maar meteen beginnen, vind je niet? Te laat. Bye bye, Jan. Goed. Zeg het maar. Wat heb ik in gedachten? Ik... Ja? Tja... Je moet het nu zeggen. Ik heb geen uren de tijd. Goed. Ik kan u zeggen dat hier het antwoord in zit. Ik begrijp niet hoe je dit voor elkaar kreeg. Ik ook niet. Het was gewoon toeval. Morgen is toeval niet genoeg om je leven te redden. Goed zo, Jan. 1 antwoord gegeven, 2 te gaan. Maar stel dat geen van ons tweeën vannacht het antwoord droomt. Dan zou ik je niet meer terugzien, vriend. Geen paniek, Jan. Geloof maar dat het goed komt. Dat zei je toch? Ik drink op morgen. Die morgen, in het paleis. Oh, het is niet waar. Die laatste nacht was de reiskameraad nog vastbeslotener dan de dagen daarvoor.
om zijn vriend te beschermen. Dus die jonge zot heeft het weer geraden. Hoe komt hij erachter? Wat is zijn geheim? Tja, als hij het laatste antwoord morgen goed heeft, moet ik met hem trouwen. Dat was de afspraak. Dan moeten wij dus iets bedenken dat hij onmogelijk kan raden. Laat me denken. Ik heb het. Dus onthoud het, prinses. Het antwoord voor morgen is mijn hoofd. Dat zal die nooit raden. Meester. Neem me niet kwalijk. Heeft u nog een blikje? De morgen brak aan. En tevens het moment van de waarheid. Het is zover, mijn goede vriend. Vandaag trouw ik de prinses of onze wegen zullen zich hierna scheiden voor altijd. Kop op, Jan. En onthoud dit. Open deze zak niet totdat de prinses vraagt waaraan ze denkt. Ik ben er klaar voor, vader. Jan? Ik ben erop voorbereid, majesteit. Juist. Twee keer ben je de dood te slim af geweest. Maar deze keer zal het toeval je niet kunnen helpen. Zeg het maar, wat is het waar ik vandaag aan denk? Als ik eerlijk ben, hoogheid, heb ik daar geen idee van. Zeg in elk geval iets, Jan. Zeg toch iets. Doe een gok. Breng hem maar weg. Kijk in de zak, hoogheid. Het antwoord op uw vraag zit daar waarschijnlijk in. Het is onmogelijk. Het lijkt wel het hoofd van een trol, sire. Maar dan van steen. En op de kaart staat dat dit het hoofd moet zijn van de trol van de Toverberg. En iedereen weet dat trollen in steen veranderen als ze sterven. Prinses! Ze wordt weer helemaal de oude. De trollenvloek die op haar rustte is nu verbroken. Oh. Huh? Oh. Ah. Ze is weer weg! Vader, lieve mensen, kunnen jullie me ooit vergeven voor al het slechte dat ik deed toen ik betoverd was? Natuurlijk vergeven we jou, liefje. Misschien kan ik het alvast een beetje goed maken door iedereen uit te nodigen voor onze bruiloft. Bedoel je? Als je dat nog steeds wil. Hé, hey, waar ga jij naartoe? Ik heb mijn werk gedaan, Jan. En daarom moet ik verder trekken. Wat? Maar u blijft toch nog wel voor onze bruiloft? Nu ik zie dat mijn dierbare vriend het geluk heeft gevonden dat hij verdient, majesteit, heb ik mijn schuld aan hem ingelost. Schuld? Welke schuld? Herinner jij je dat je alles gaf wat je had om te beletten dat twee dieven een dode man in zijn kist beroofden? Maar hoe kan het dat jij daarvan weet? Dat weet ik, Jan. Omdat ik die man was. Die man was jij? Maar hoe... Nee, wacht. Je mag niet weggaan. Zonder jou red ik het niet. Oh, tussen deze mensen zul jij je heel goed redden, Jan. En vergeet niet dat ik altijd je trouwe reiskameraad zal blijven. Hier, Jan, in je hart. Tjonge, daar had ik echt niet op gerekend. Ach, na een dag als vandaag sta ik nergens meer verbaasd over. Kom mee. Het huwelijksfeest duurde een hele maand. En de mensen waren blij toen ze zagen hoe verliefd Jan en de prinses op elkaar waren.